En het is nu 7 uur. We gaan eerst kijken bij de doelstellingen. Hebben we nieuwe doelstellingen? Ja of nee? Nee. Hebben we dan nieuwe SBC's? Jazeker. Die hebben ze. Oeh, team 2 zit er nu bij. En die hebben we terug. Luis Openda. Nou. Wat een slechte kaart trouwens. Dit is niet de futties content die we willen. Hey, hoe duur is deze? 85,87. Voor mij een no-go. Wat een slechte. Slechte dingen. Dagelijkse upgrade. Of login gaan we even doen. En dan gaan we die Futties Player Pick ook even doen. Wat moeten we daarvoor inleveren? 88,89. Hij is wel aan de dure kant. Maar dan zal de pack rate wel heel hoog liggen, denk ik. Hoop ik. Even kijken hoor. Elliot. En die. Paulo Futre. Hoylund. Vincent Kompany. Die kan wel weg. Laat natuurlijk ook even weten of jij deze SBC ook gaat doen. En zo ja, wat je eruit gekregen hebt natuurlijk. We zijn benieuwd. Even kijken. Moet er al van gapen. Zo saai is het. We zitten wel aardig hoog met de rating, dacht ik. Toch niet. We gaan dit gewoon inleveren. Let's go. Dan hebben we de eerste squad hebben we voltooid. Gaan we natuurlijk die pack meteen openen. Walker, nou, verder niks. In ieder geval een bordenspeler. En die van de Daily Login. Hey, special cards. Duitse Kim, dat is een hero. Oh, Rikken. En een dubbele. Nee, geen dubbele. Waarom is dat eigenlijk groen? Dat is ook raar. En Eriksen. Nou ja, Eriksen. Gaat hij naar Ajax of niet? Dat is de vraag. Team of the Season met een 88 rated squad. Kijken, we hebben volgens mij een Team of the Season gepakt. Ja, die kan er wel in. Kijken wat er nog meer bij in kan. '88 squad dan, maar dan kunnen we misschien wel een beetje lager. Omdat wij ook al een beetje hogere Team of Season hebben ingeleverd. Ik denk dat dit wel heel laag is. Dat dit het niet gaat redden. Nee. Die andere 84 dan. Nee, ook niet. Oh. Oh, Rikken kan er wel in. Dat hebben we net gepakt. Nog geen 84 of 88. Dit wel.
Gaan we dit gewoon inleveren. En dan hebben we de playpick. Laat achter wat voor rating gaan we pakken. Of wie gaan we pakken. Gaan we openen. Twee hele goede ADP, Pelé en Bonpasta, maar die heb ik allebei natuurlijk al. En nou ja, dan moeten we maar deze 84 pakken die ik nog niet heb.